In de voorbereiding op de wedstrijd van zaterdag tegen FC Utrecht trainde de selectie van PEC Zwolle vrijdagmorgen weer besloten. Iets wat de vorige keer er goed bevallen was. Het is nu ook weer tegen Utrecht en ook dat is weer een tactische wedstrijd. We hebben wat nieuwe spelers bij, dus zover ik weet traint Utrecht ook besloten. En dan kun je toch wat dat betreft de schijn ophouden met wie je gaat spelen en hoe je gaat spelen. Dus dat is eigenlijk wel goed bevallen. Ja, het resultaat was er dan niet tegen Heerenveen, maar zaten er dus wel dingen in de wedstrijd die jullie in die tactische training getraind hadden die er echt nu beter uitkwamen toen in die wedstrijd? Nou, je kon wel zien dat in de eerste helft Heerenveen toch een beetje aan het zoeken was wie bij ons waar speelde. In de eerste helft hebben ze één goed schot gehad en wat dreigende momenten, maar eigenlijk niet één kans. Dus ik was eigenlijk wel over het verdedigende plan. Ja, daar was ik wel tevreden over. Alleen, ja, wij wilden gewoon veel meer ook goede counters uitspelen. En ja, dat was boven, moet ik zeggen. Nieuwkomer Danny Holla sloot vandaag aan tijdens de training. De middenvelder keerde afgelopen donderdag terug bij PEC Zwolle. Ik was sinds 2 weken mijn contract is ontbonden. Dus ik heb de opties naast elkaar gelegd. En ik denk dat dit de beste optie was voor mij om te spelen. En ik denk ook voor de club om mij minuten te laten maken. En misschien de club weer te helpen om omhoog te kijken. We hebben toch gekeken naar want het seizoen Rick Dekker is gewoon klaar. En eigenlijk als je kijkt naar echt verdedigende middenvelders is Wout Brama de enige. En wat dat betreft ben ik gewoon hartstikke tevreden. Ik ken Danny Holla, hij is hier ook al eerder geweest. En zijn kwaliteiten, maar ook zijn mentaliteit kunnen we denk ik heel goed gebruiken. En wat gaf de doorslag? Doorslag, nou, dat ik de club al ken, dat scheelt natuurlijk al. Dat ik de trainer goed ken. Dus dat zijn natuurlijk wel doorslagpunten die kunnen helpen. Ja, hoe was het vanochtend? Je kwam hier aan, een aantal oude bekende gezichten gezien? Ja, er zijn niet veel spelers meer over, maar Bram heb ik nog meegespeeld. En de materiaalmensen en de fysio's, die zijn er allemaal nog. Dus dat is wel apart om elkaar weer na zoveel jaar te zien. Met FC Utrecht als tegenstander treft het een ploeg die ook nog niet gewonnen heeft in deze competitie. Met 2 punten uit 4 wedstrijden staat het op de 15e plaats. Het kan dus een gelijkwaardige wedstrijd worden. Ja, dat denk ik wel. Want wij zijn echt op zoek naar het omslagpunt. Dat je weer een keer wint. En dat je omhoog kunt kijken. En dat je klimt. Maar zij hebben ook nog niet gewonnen. Ik vind wel dat zij beter gespeeld hebben. Gemiddeld over 4 wedstrijden dan wij. En meer vastigheid. Als ik nu vandaag ook kijk, de anderen hebben het niet gezien omdat het een besloten training was. Maar er komen steeds meer mensen bij ons op het veld en de kwaliteit gaat echt omhoog. Ik vind dat er goed gewerkt wordt. Goede trainingsweek. Alleen, ja, dat heb ik eigenlijk bijvoorbeeld voor PSV, had ik dat ook, waren de jongens gewoon goed bezig. Maar ik denk dat we nu verder zijn en dat moeten we morgen laten zien. Wat mogen we van je verwachten dit seizoen? Een speler die er wel weer echt zin in heb, want ik heb gewoon een jaar natuurlijk bijna tot niets gespeeld. En dan mis je het gewoon weer om de wedstrijdspanning te hebben of op het veld te staan of na de wedstrijd kapot te zitten. Dat zijn dingen die je gewoon heel erg mist. Dus ja, vooral een speler die weer heel gretig is. En het is best een jong elftal, dus misschien kan ik ook in de coaching wat jongens helpen en zelf gewoon lekker mee te voetballen.